Renilde had het stukje perkament goed bewaard. Door alle gedons wordt er niet van gekomen. En nu pas kon Scharm haar vertellen wat er op dat stukje perkament stond. Hij fluisterde het haar in het oor, want niet iedereen hoefde dat te horen. Als Siegfried dit zou weten, zou er helemaal klaar zijn geweest met het pact van Asselt.